What up, ladies and gentlemen? Oké, we zijn er weer. Baseball tutorials. With your boy. Oké, vandaag. Een softbal. Kan ook met een honkbal, maakt het alleen maar moeilijker. Een softbal. Oké, de softbal zet je tussen je knuppel en je schouder. Achterste schouder. Hand op de knuppel. Dan gaan we onze load doen. We gaan lekker staan. En dan de bal moet natuurlijk tegen je lichaam en tegen de knuppel aan blijven. En dan gaan we loaden. Dan gaan we hier normaal. Kijk, laat hem wel vallen. Zo, tegenaan. En dan gaan we onze load doen. Dan gaan we van voren naar achter. Hoppakee, onze load. Drop naar voren, naar achter. Kijk, niet laten vallen. Ik laat hem zelfs ook vallen. Moet ik trainen. Drop. Voren. Naar achter. Voor. Achter. Voor. Naar achter. Stay connected. Hoppakee. En dan de swing. Dit is het trainen voor de load. Voor de load. Dat je knuppel bij je blijft. Dat je niet in de load dit doet, maar draait. Ja? Andere angle. Kijk, daar is de bal. Schouder. En dan gaan we onze load. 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 Dit angle. Load. Laat hem weer vallen. Kijk, hoppakee. Weer staan. Tegen onze schouder aan. Load. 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 Dat moet niet vallen. Load. Load. Hoppakee. De knop naar de catcher toe. Hoppakee. Misschien iets grotere bal voor jongere kinderen. Het is al redelijk moeilijk. Hoppakee. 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 That's it. Hey, let's go try it out.